Vandaag ga ik een inlaynagel laten zien met de Glass Gel Polish. Ik heb de basisnagel al gemaakt en geveld. Nu ga ik de muur schilderen met Gel Polish Wildcat. Ik heb een beetje op mijn paper palette gedaan. En met mijn Detailer 3 ga ik de muur schilderen. Neem de hele muur mee, schilder hem goed omhoog. En zet de gel polish ook ver genoeg in de punten van je smijlijn. Ik blend de gel polish een klein beetje uit naar beneden. En in deze natte laag ga ik chameleon flakes aanbrengen. Neem het ook helemaal mee naar de smijlijn. En dan gaat hij 10 seconden in de lamp. Dit is nu uitgehard en nu ga ik nog wat crushed metal flakes aanbrengen. Ik maak de verlenging nat met een klein beetje base on top. En dan breng ik de flakes aan. Ik laat expres wat stukken open, want dat vind ik mooi dat het straks transparant blijft. Dan zie je mooi het effect van de glass gel polish. Dit laagje is uitgehard en nu ga ik de glass gel polish aanbrengen. Ik rol hem af op de nagel. En breng het helemaal tot in de hoeken van de smijlijn. Zodra ik deze goed heb aangebracht, gaat dit 30 seconden in de lamp. De gel is uitgehard en nu ga ik hem verder afbouwen met de Power Gel Clear. Ik gebruik hiervoor een oud acrylpenseel. Dat vind ik makkelijker om daarmee mijn Power Gel te verdelen. Goed weer de hoeken meenemen. Met de buik van mijn penseel trek ik de Power Gel mee naar de extension edge. En zoals je ziet heb ik wat te veel Power Gel gepakt. Dus geen probleem, dat verwijder ik gewoon met mijn spatel. De nagel is klaar, ik heb hem al geveld en nu ga ik hem aflakken met Supreme Finish. En tadaa, daar komen alle glittertjes omhoog. Nu mag de nagel 1,5 minuut in de twinlight. De nagel is klaar. Kijk je mee naar het resultaat? Vind je dit nu leuk en wil je dit zelf ook leren? Kom een keer langs. Ik geef verschillende cursussen hierin. Tot de volgende keer!